reuze gezellige theepot, dat moeder. Dat vind ik wel een gezellige theepot. En zo lekker groot, hè? Lekker groot. Kan mama nog eens een kopje thee bij je komen drinken af en toe? Wat dan kom ik doen, hoor? Reken maar van yes. Huh? Ik reken maar van yes, moeder. Moest een keer gebeuren, hè? Mijn zoon Frank gaat het huis uit. Ik ga het huis uit. Ja. Moet ook, hè? Je mag ze niet te lang bij je houden, hè? Dat is tegen het leven, hè? Wat was, dat was, hè, Frank? Wat was, dat was, hè, moeder? Oh, we moeten nog een droogrek hebben. Je moet toch een eigen droogrek hebben? Een droogrek? Ja, je mag wel met je vuile was bij mama komen. Je moet zelf je hemden en broeken leren drogen, hoor. Hè? Huh? Even kijken, een droogrek. Een droogrek, moeder. Past goed. Zo. Eindelijk op mezelf. Ik hou ontzettend veel van mijn moeder. Maar toch wou ik wel eens dat zij iemand anders zijn moeder was. En daarom ga ik het ontzettend gezellig maken in mijn eigen huis. Stil ineens, hè? Hij zei nooit veel, Frank. Maar dan zei ik gewoon wat en dan gaf hij altijd zo'n lief antwoord, hè? Dus toch ineens een leegte. Maar ik kom vanavond gezellig eten. Daarna kijken we naar mijn nader inzien samen naar de televisie. Ook jongens die zo nodig het huis uit moesten, zijn er ook niet bepaald gelukkiger van geworden. Maar zo mag ik niet denken, dat weet ik wel. Zou die al thee hebben gedronken? Oeh, Frank, wil je een kopje thee? Hé? Ik heb al een theepot. En ik wil geen thee drinken met mijn moeder. Ik wil in mijn eigen huis whisky zuipen met een lekkere vriendin. Een vriendin die van die kleine, geile sigaartjes rookt. Maar ik heb geen vriendin die kleine sigaartjes rookt. Maar het eerste dat ik wil hebben, dat zijn gordijnen. Gordijnen in mijn eigen huis. Kom maar, moeder, kom maar. Nee, moeder. Nu weer naar links, hè. Waarom doe je toch? Ik geef toch aan dat ik door moet rijden naar links?